Miljoen, welkom bij Bient. Miljoen, een echte mannentafel. Wietse Visser die bespreekt de meest opvallende mediazaken van de Arroene mannen. Janko Christ oer de vraag hoeveel bloedjes share bij een kickbox-documentaire. En we beginnen met de laatste werkdag van een politieboegbeeld. Wouter de Vries, na 34 jaar, neemt hij afscheid van de politie en dus ook van de televisie. Hij is daarbij X-Line, waarvan Koper oorstellen is. Hij had heel het oor matten, maar dan nog tjoegen jaren. Daar willen we heel graag mooi in contact komen vanzelfs. Boord goed registreren, onderzoek dat erin nog. Voor hier in ieder geval een 16 aanhoudingen. We willen natuurlijk uitsluiten dat watersporters er mooi in contact komen. Dus wat dat betreft, dat werkt het ontzettend goed. En vervolgens de fietsen erin en vervolgens lokte hij de band mooi de trucjes zien. Ja, dat is die van Juster. Ja. Welkom trouwens op de laatste dag. Even ertussenuit, want die chins die rint nog tot al voer, hè? Ja. Ik krijg vrij van mijn baas nog even. Dus, ja. Maar Juster, de echte mediadag, de persdag, werd we die echt van kennen. En dan komt er een binnenlokker. En dat is dat dan... Ja, dat klinkt heel nuver, maar is dat dan nog toch wel mooi dat je zo'n nice hebben dan op zo'n laatste dag? Ja, ik zeg altijd, elk nice wat ik breng is net altijd mooi nice. En het is altijd een ellende. Maar qua professie? Ja, het is een zaak waar ik eigenlijk voel dat we er eigenlijk al misschien ietsje eerder maar de boet moeten gaan. Want ik hou van rust creëren in politiewerk. En als er op zoveel gevallen de binnenlokker actief is, dan vind ik dat we daar toch dan als politie wel goed op inspelen. Maar ik begreep dat zij eerst de hele zaak roen hebben om te zeggen van we willen een goed totaal beeld hebben van deze zaak. Het is eigenlijk nog wel clear, hè? Er hoeft nog geen valluchting met Jan. Het is een Arroen. Sorry. Okay, ja, nee. Maar hij de 34 hier bij de politie. Het zie je hier eigenlijk echt voor de camera. Ja. Waarom nou ophouden? Want je bent nog maar 61. Goed zo ik ben 61. Ik ben een bevoorrecht meisje. Ik ben... ik krijg deze mogelijkheid. Ik mag hier gebruik van maken van deze mogelijkheid. En dat doe ik met alle plezier. Want dat is even waarom. Mijn broer is met 43 geworden. Die redt het net. Ik ken een collega, 52 jaar, 2 keer een 10 jaar gewoon. Op een top politieman. Die zijn werk net terug in ken. En dan zei ik van, ik ken het van. En ik mag dit van, dan ben ik bevoorrecht. Ja. En we zijn nog zo'n en we willen een paar keer beppen. En we gaan al die leuke dingen doen. Pakken die kans. Ja, maar ik heb ook wel begrepen dat die reorganisaties bij de politie, vanuit Ljouwert, weet je, heel dichtbij wie en werd elke keer even op een koffiekommerkoer bewijzen van en nou nog Greensta, dat toch echt wel lastig is. Ja, natuurlijk, het kost volle meer energie. Het wordt overzer, het wordt volle grutter wat dat betreft. Hè. Dus, maar desondanks voel ik mijn werk altijd nog wel heel mooi op te doen. Ja. En daar heb ik elke keer de kracht voor van in. En dan krijg ik deze kans, nou dan pak je hem. Ja, oké. De laatste dag, dat liep het maar heel apart. Als je dan uit bed stappen. Zullen we even zien hoe dat ging op politiebureau? Ja, uit bed stappen. Ik heb het geluk voor de laatste keer het uniform hoor. Ja. De laatste HVJ insturen. Hoi hè? Ja, dat denk ik. Ja, oké. Nee, dan kom ik er aan. Ik heb gehoord dat dit jouw laatste werkdag is. Ja, Nou, dat klopt. wie is koud? Maar ja, te gek. Wat verdorie, aan dat witte. Ja, we houden alles in de gaten. Ja, dat heb ik in de gaten. Ik lees even de Bloemendel, ja, maar ik ga een voorgeleiding. Dus. Ik dacht dat ik wil graag hier even voorgeleiden. Ja? Ja. Goeiedag. Ik ben een Wouter de Vries. Praat je op Vries of is Nederlands? Ja, ik zie hem wel voorbij fietsen. Ja, daar zit hij, achter de computer. Wat zul je nou het meest missen? Wat zou je? Wat zul je nou het meest missen? Nou, ik denk de interactie. Mooi alles. Mooi iedereen, mooi veiligheidsregio, mooi gemeente, mooi collega's. Ja, dat denk ik dat wel missen is. En de camera? Ja, weet ik net. Ik denk dat wij een missing hebben. Ja, want hoe vies dat fietsen? Dat is bekend bij merken, hè? Het is wel het menselijke gezicht van de politie. Hè? De politie krijgt een protest te krijgen met ellende in de wereld. Nou, daar kiest net omheen. Hè? Maar bij hem heb ik altijd het gevoel van, daar ben ik een hele goede meisje inderdaad. Dus dat vond ik een hele mooie balans. En helder in de communicatie. Ik denk dat begrijpelijk, toegankelijk. Nou, ik denk dat daar maar een hele goede woordvier verliest. Maar ik denk dat wij de korpschef bekend maken. Die zei van, dit is de korpschef en dit is Wouter de Vries. En dat ze net... Nee, dat is manier die ze naar kennen. Ja. Maar ik wil, want ik... je hebt een heel soort zaken mooi maken. Ik wil hele gruwelijke zaken, zo te krijgen al. Wat is nou een zaak die je eigenlijk
in al die jaren dan toch het meeste bijbelen is? Ja, een gruwelijke zaak, vond ik echt de moord op mevrouw Heiltjes. Vond ik heel ingrijpend. Maar wie dat ook wel? De zaak in Jesterwoude. Oh ja. De moord op mevrouw Heiltjes. Dat duurde heel lang voordat ze daar de dieren zien. Of de dieren gingen. Ik vond, en daar hebben we de communicatie net mooi in, maar wel dat we daar wel bij belutsen, dat vond ik nijbeets. En natuurlijk de zaak Marianne Vaaster West op de achtergrond al de nodige signaal al jaren van de zaak die zit op Green te komen. En wat krijgen we over de zinnen als mensen. Ja. En een van de mooiste zaken qua techniek, wat we dingen hadden, vond ik eigenlijk de zaak in de Antillenflat werd eigenlijk de balustrade naar beneden kwam. Werd iets van 300 mensen uit de flat maar moesten. En die gearworking met alle disciplines, dat weer gewoon perfect. Ja. Maar er was echt een hele gekke zaak. Toen maar dat graaf, dat weet ik nog wel. Daar moest ik toen ook mee aan de gang. Er was een graaf en die stien die gongen de hele tijd aan. Ja, dat is een Hoe heel zit dat speciaal verhaal. We kregen op een gegeven moment de melding dat er grafscanners weer op een kerkhof. En op een gegeven moment gebeurde dat een aantal keren. En toen is het besloten, 4 officier van justitie, 4 Roelof de Graaf, 7 jongens, we zetten daar een camera op. Dus de camera op dat graaf zetten, die op dat graaf jochten. En vervolgens, een paar dagen gebeurde er niks. En toen op een gegeven moment de treden daar weer, op een gegeven moment komt de kosten daar. En op een gegeven moment die hele graaf, die plaat die laten weer aan. Ja, toen wij de beelden beschermden en toen kwam de weekagent bij me, maar die beelden, hij zei, dit moet je hem publiceren. En ja, ik had de beelden maar Arne van der Meers, jongen. En wij kregen er beide kippenvel van, want die plaat die just daar lezen op dat graaf. En er is net één in de buurt en op een gegeven moment just die plaat voortkomen. En dan denk ik, wat gebeurt hier eigenlijk? En toen zei ik zei nee, we kunnen dit net broeken voor de media, want het is het opsporingsmateriaal. Dus ik kan met Roelof de Graaf contact houden. Nou, hij zei, ik zit in Jereveen, kom je maar even, wat ik die beelden zelf even bescherm. Dan zie je dus een hele rechercheteam, die zie je ik even mooi te zien. Ja, en die zie je nou, en echt weer, het hier gaan weer rechteraan en dat zal dit lopen. Ja, ik zou zeggen, welke dan? Maar dat weer echt heel apart. Maar hoe kon het nou dan? Nou, dat is waarschijnlijk maar natuurlijke elementen. Hier kreeg versen, de zinnen kwamen erop, waarschijnlijk werd het eronder kwam. En de stien weer net vernachelen. Net spectaculair, maar gewoon. Nee, maar dat zie je vooral nice. Ja, dat weer vooral nice. Absoluut. Maar dat is iets, dat vond ik echt het meeste laagwekkende en griezelige wat we eigenlijk heel mooi maken. Ja. Ik kan me eigenlijk helemaal net vaststellen dat we een weekend zonder Wouter de Vries maakt op radio of op televisie. Maar is er nog een kans in het pensionado skip dat we die nog waarom sjuggen? Ik heb geen flauw idee, dat weet ik net. Maar wat is het wel dan? Nou, ik ging eerst een paar keer bedden, we gingen eerst nog op vakantie. Dat hoeft net. Dat hoeft heel net, dat was gelukkig net. Nee, ik wil wat studeren, ik wil weer mijn taal nog een gang, ik wil mijn Spaans nog een gang. En mijn taal op Harry. En ik ben toch met toneel bezig natuurlijk. Ik ben wel met mijn stik bezig, met Tjerk Bottema als regisseur. En dan geven we dus eigenlijk niet hier, ik geef op Kunstwerk, ik geef een paar keer dat stuk spelen. En dan in januari is weer en dan hoop ik daar toch wat. Misschien nog wat meer, maar dat is stuk te spelen. En je weet er nooit wat er nog op mijn paard komt. Nee. Er ben plan, maar nog niks concreets. Oké. Maar misschien bij een Gouden Gurben dan? Ja, ik zal nooit een race wedstrijd worden. Nou, oké. Hey, maar hartstikke bedankt voor al die jaren. Mooie samenwerking, ik. Dank je. Ja, wij gaan verder in uw ziektocht. Het sluit wel wat aan op de politie. Want wij zochten deze weekend naar de verskate bienten in Friesland. En wij die namen de wijkamer. Nou, we zijn nu aangekomen bij de laatste bient. En dan kom je erachter dat in de Zwarg die naam heel erg populair is. Ja, nou even naar het weekend. Want het wordt een weekend van echt knokken bij Omroep Friesland, bij Friesland ook. Janko Christ, welkom collega van heer bekend, maar ik documentaire maken. Toch is van deze documentaire 2 Friese kickboxers volgen. Ja, en we zullen ze volop ook inbatsen. Ja. Wat wie de sport hier op verdij om deze jongens te volgen? Waarom is dat die? Ja, spektakel, om eerlijk te wezen. En ik dacht eerst iets maar boksen, wist wel. Maar en dan ging je daar een beetje indoeken van waar is dan een mooie haarpersoon of wat is dan leuk om te filmen. En toen kwam ik bij het kickboksen en ik denk ja, dat is dus nog een stapje spectaculairder. Dus zo kom je daar dan op te leren dat je iets in die wereld, daar ook dan iets moois zien. Ja. Nou, we kunnen wel zien, het zijn heftige beelden. En deze beelden, die laten we nou nog zien. Maar daar heeft wel
heeft wel een gedoe mee hoor, hè? Met bloed en dergelijke. Hoe zie je dat? Ja, nou ja, goed, ik hier dus een... nou ja, daar is het jongen, dat ben beelden, maar het is juist nou net bijvoorbeeld dat ze elkaar op een hassen slaan. Nee. En, want dat mocht net, want dat hing natuurlijk al wel filmd. En, Maar waarom had dat, hè? in de docu. Nou ja, hij kwam net tot de kijkwijzer. Dus dat betekent, zijn documentaire werd ik op Snelheid Media uitgestuurd, Nederland 1. En dat moet voor Ben niet geschikt wezen. En ze kwamen erop uit van, ja, dit ken het. Want wij moesten het opsturen naar kijkwijzers daar, die beoordelen dat. Die zeiden van, ja, dit wordt niks. En dan? Ja, dan moest dus, dat is even slikken. Ja. En dan moest dus al die heftige shots eruit halen. En die moest vervangen toch naar de shots een beetje discreet zegers. Dus je slaat correct mis Ja. of correct op een dekking. En die krijg je dan in. En gelukkig na 8 uur op Omroep Friesland wordt dan wel de echte versie als het ware wordt uitgestuurd. Want dan moest het wel voor 12 uur en harder. En dan flint het bloed en de torsken die vlinden die te meten? Nou ja, dat is wel een tikje. Maar ja, er is bloed te zien. En meestal worden toch in slow motion vrij close krijgen klappen op hun hollen. Dus vandaar, ja. Wist het er eigenlijk maar niet eens dat het net uitgestuurd werd? Nou ja en nee, dat is wel redelijk logisch dat je bent een beetje voor aan de andere kant optionaal show ik de meest vreselijke dingen. En in dit soort wedstrijden, er is geen agressie, er is geen angst. Dus dat. Nou. Geen agressie? Nee. Nee, er is eigenlijk geen agressie in die. Dus misschien krijg ik die beelden ik. En die twee jongens die nou. En als ze kleer bij mij vechten, dan heb ik nog die oude paaien, die blanke jongen, dat is een van mijn haatpersoon, die houdt die horen nog een toetsje. Oh ja? Dus, ja, dus dat is just, dus ja, dat stiet bij op dit niveau kickboksen stiet dat wel los van elkaar. Als dan lulk wist, ja, dan vierst die techniek en dan vierst de dekking en dan begint er in om te waarderen. Ja, en dan krijg je natuurlijk zelf tikken. Dat houdt dan net vol. Wist ik achter het verhaal komt van waarom deze sporters kiezen voor deze tak van sport? Want je zit er toch constant in je kapot te slaan. Ja, Sascho zei dat dus net. Zij zorgen daarin de techniek als het ware. Okay. En het is natuurlijk wel een intense sport. Als je bijvoorbeeld maar voetbal, als je een fout maakt, bijvoorbeeld maken ze een eigen goal. Dan zie je 1-0 achter en dat is mooi lullig. Maar als je een mooi kickboksen een fout maakt, dan krijg je direct fysiek een gigantische klap. Ja. En dat mentale erbij, het mentale en het fysieke, dat is wat hun dan zo aanspreekt. Daarin. En dat snap ik wel een beetje. Ze trainen enorm hard. Ze trainen 2 keer thuis. Ze krijgen eigenlijk niks voor betalen, zo'n beetje. Dus ze zijn echt wel een soort van vakidioot. Ze leven er echt voor, deze jongen bij al helemaal. En ja, dus dat is dan voor hun een beetje die charme. Ja. In de publieke opinie wordt zo'n sport toch heel vaak gecombineerd met zeg maar de onderwereld, de criminele wereld. Ja. Haast er iets van merken? Nou, net echt. Het is wel zo, ik heb dus 3 haarpersonen, 2 kickboxers en hun coach. Zo die hebben niks mee te krijgen, want dat zijn sporters. En die balen enorm van dat imago. Ja. Aan de andere kant, ik ben wel bij natuurlijk bij een kickboxgala geweest. En hij is VIP-tafels, maar €1000 deel is om een jonkje daar te zitten. En dat is juist die types. Ik ken geen onderzoek naar die, maar het is wel de zoel wel eens een wietkweker tussen. Ja, nee, maar wij hebben de discussie van de politie ook wel doorgehoord. Maar deze jongens, want dat Broek staat bewust, denk ik, net in die documentaire. Of nou, ik heb op een gegeven moment heb ik besloten, want ik kijk een documentaire van 50 minuten eigenlijk en het maakt niet uren. Dus ik heb besloten, ik richt mij op een haatpersoon en wat die mooi maakt en wat die terug in de maat, daar hou ik het bij. Zullen we er even niet van die haatpersoon uitpakken, want dan wordt het ook even wat herkenbaar. Er zijn 2 jongens, paaien, nou die hebben ik aan het krankenjoen en een andere jongen. Ik ben even zijn naam kwijt. Tom de Smet, hè? En die komt uit Ljouwert en die is heel goed. Dat is echt een vrouwtalent. Ja. En dan zie je dus eigenlijk dat het het hele leven jongens binnen. Ja. Nou, dit is een fragment. Je moeder is toch het... ze zorgen dat het goed voor je, toch? Ze hebben je toch groot gemaakt. Dus ze maken je sterke jongen. Dat is toch altijd spinazie vroeger. Ja, altijd spinazie en pindakaas. Daar word je groot sterk van. Ja, maar je moeder is altijd wel belangrijk in, toch? Ja. Wat zijn jullie dan eigenlijk lieve jongens als jullie zo meteen over je moeder beginnen? Ja, we zijn eigenlijk allemaal softies. Ja, we zijn eigenlijk allemaal softies. Je moet een beetje kunnen scheiden. Ja, precies.
Het zijn twee verschillende dingen. Brengt je niet verder een agressieve houding in? Nee, zeker niet. Maar zo wil je toch ook niet... Zeker in de kickbox? Nee, zeker niet. Ja, Wietse ook is hem. Ja, Freun. het is een freun van mijn zwan. Ja, dus, is het een ik aardige ken hem jongen? toch. Hele leeuwen jongen. Dus dat Ja. zoest nooit associëren met criminaliteit. Ik zie het eerst helemaal net in de gaten, jongen, dat hij kickboksen weer zo aardig weer. Ja, hij wordt ook nog opgeleid als rechtenstudent, toch? Ik nog. Ja. Ja, dat verwacht je dan net, hè? Nee. Maar Janke, dus wat zoest nou onrieden? Had ik dat Sjen wel de softe versie of de... Ja, de hudde natuurlijk. De hudde versie. Ja, tuurlijk. Omdat? Omdat ik moest dus al die klappen eruit knippen. En dat is toch een soort van uit je voetbalwedstrijd maatje dat je de goals eruit knippen maat hebt. Dat gevoel hier ik heel erg. Dus nooit achter de Sjen. En dan nog even duidelijk, want het is op Sneurs dan op... Nee, zij staat maar. Ik ben altijd niet naar waar. Ja, nee, snijden de middag is het dus gewoon de softe versie op Nederland 1. En vanaf 6 uur heen is ik de Sjen op Omroep Friesland. Maar dus nooit 8 uur op snijden en dan bloed. En maar het hele mooie verhaal, want dat is zeker, ik ben echt een sportler. Ja. Bedankt, Janko. Ja, hier bij de Omroep Friesland kwamen wij op de naam Bient vanwege dat verbiendende karakter. We hebben heel lang hoe zit het te hassenskrabien, maar ook in Kolmsweg hebben ze daarom van Bient keersen, heel toevallig. Bient. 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 Goedemiddag. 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 Huisartsenpraktijk het Bient met Hester. Welkom in het Bient. Wat we hier vinden kennen is een gearworking onder één dak van de apotheek, de huisartsenpraktijk en de fysiotherapeut. Dus we gaan een hele prutte hier onder één dak. De functie van zo'n centrum in het dorp is eigenlijk best wel heel wichtig. Dat de mensen naar één plak beginnen in plaats van naar verschillende plakken. Het is eigenlijk heel handig. En zeker voor de oudere patiënten, want die moet reizigen. En ja, nou wist het wel, het openbaar vervoer is hier ook net geweldig. Dat is één keer in de oren. Het is mooi therapie en alles in één gebouw. En soms kan je in één rit trof van de ene naar de andere. En dat is ook heel handig. En vertrouwd, vooral. De naam Het Bient is betoogd door Bert Kobus. Hij zei eigenlijk van het gebinte, de stevigheid, de betrouwbaarheid vinden we ook terug door het zorgaanbod te bundelen in dit gezondheidscentrum. En dat is heel belangrijk dat we dat hier in het dorp hebben. Nou, ik had een hele persoon. Toen ik laatst hier wat begon voor de ziekte van haar stress, kom ik vrij regelmatig leren bij dokter en bij geriande psycholoog. Maar het Bient, ja, dat wil ik niet graag dat je naar voortgaat. Dat moet je wel blijven. En ja, vooral het Bient, zal ik het zeggen? Ja, het Bient. Nou, is dat echt natuurlijk wat hier nou maar waar komt en waarom. Wietse Visser. Ja, het is de eerste week van Bient en het leek u aardig om een nieuw onderdeel te introduceren. Als reclameman heeft dan een soort mooie maar de media te maken zien. En ja, omdat allemaal elkaar om een persoon van de media, uit de media te benemen en ik een baden en zelfs ik de column. Nou, ik zou zeggen, stek me van wel. Wat is die persoon? Nou, juist om deze tijd dacht ik, nou, ik zult al even een Joost Wageman gaan willen. De schreeuw die jong verstoren is. En de reden daarvoor is dat ik bedoel, uit er één is die het op een hele mooie, toegankelijke manier hoe beeldende kunst schreeuwen en praten horen wie hij dat. Hij die dat ook in de wereld draait door. En dan is het gewoon een schok dat Saïen de plotseling dat meer is. Komt ook omdat, ja, ik viel het ook een beetje een soort generatiegenoot en denk van bliksem, het kind maar. Dus, maar je hebt hier juist al een hele mooie uitsturing over. Dus ik denk van nou, dat lid maar even. Dan kies ik een orenheld. En ik ben namelijk ook fan van Henk de Jong. Ja, de trainer van Cambuur. De trainer van Cambuur. En nou, die wil ik dan even centraal zetten. Omdat, nou, aan de ene kant is hij de Aaron Oorl hier natuurlijk het sympathieke gezicht van Cambuur worden. Nou, daar heeft een hele als vereniging heeft daar een hele grote aan te danken. Net alleen vanwege het positieve voetbal, maar ook op de manier waarop hij zich in de pers manifesteert. En, maar goed, dat we in de goede tijden zijn, maar dat we nou naar de lange stjuggen, dan wordt het alweer wat lastiger. En ja, dan is altijd even de vraag van, hoe gaat het ermee om? Hoe pakt hij het op? Ja, nou, let eens even zien hoe die transformatie de Arroene week een plak van had.
Ja, wil je dat ik het in het Engels doe of in het Nederlands? Soms praat ik gewoon Fries en dan zeiden ze, nou ja. En ik heb nog nooit getwitterd en nog nooit gefacebook. Very good, very well, very well. That's no problem, that's no problem. Je ziet het aan mijn kop, ik kan niet liegen, hè? Tanane! Henk de Jong en Sandor van der Heijden. Ja, wat te doen. Ja, Nienhuis, wat een cadeau zeg voor Vitesse. Zijnstra vervangt Nienhuis. Ik vind het de meest vervelende wissel die ik ooit gedaan heb. Nou, dat doet wel zeer, dat kan ik je wel vertellen. Ja, op een gegeven moment moet het. Dan moet je wisselen. Ja, het is heel vervelend. Ja, plotseling is het een leeuwen knuffelbeer die daar maatregelen nemen maat. En dat zal ik mat. Ik bedoel 16 fase dat er gewoon in sezen mat van en Sam mat het. Nou ja, daar is nou de keeper Nienhuis voor slachtoffer. Maar ja, hij maakt het wel dwan. Dus dat knuffelachtige, dat zullen wat aangaan, denk ik. Aan de andere kant, hij is het nog wel een held? Hij bleef mijn held. Ja, nou, omdat hij heel dicht bij zichzelf bleef. En wat ik zo pas zeg van Wouter vond, het ben mensen die bij zichzelf bleven, die een goed verhaal hebben. En daarmee ook gewoon in dit geval zijn team werd hij stimulerend. Het is een mensenmees. En dat maakt het hem toch wat oors dan vier wij de meeste maar kind dat trainers. In deze team van Spanje? Ja, dat kan niet. Nou ja, dat wacht je wel. Dat wacht je wel. Maar ik ga er vertrouwen in. Het is wel zoiets van, hier ken ik ze van, ik let nog even in helft steen. Zul je maar zijn keeper wel kapot, eigenlijk. Ja, nou, dat is dan de discussie over Nienhuis. Nou ja, als hij een meest coach is, dan denk ik van die hier hem dan nog een helft misschien steen. Ik vind wel dat er heel eerlijk oer komt. En dat het meent dat er echt materiaal in is. Van, hey, ik maak deze man, die maakt offer omdat het elftal beter draaien maakt op dat moment. En hij had wat krediet verlen. Dus ja, ik heb je dat wel begrepen. Maar hij brengt het heel natuurlijk en eerlijk. En dat vind ik wel de kracht van hem. Dus leo je het ik. En dus precies. De geloofwaardigheid is grut. Ja. Maar we wel voor oppassen, maar denk je van op het moment dat er interviewt, dan zijn er dingen. En dan juist meer nog altijd, hoe bliksem ging dit wel zezen. Ja, dat had dat maar het vrouwenvoetbal gewoon binnenop even dingen. Dat mag net wel. Zees was dat in hardhuis, dat komt het allerbeste oer en hou die net in. Nee, het is een mooi advies voor de man die in Monnik zit. Ja, nou goed. Het kan er even mijn. Het bijna van de mannen. Ja. Nou, ik weer al een weekend weer op Vlieland op het festival Into the Great Wide Open. En toen dacht ik van, op dit stuit, mijn naam in de simmer, binnen die Friesland, binnen een hele protte van die festivals. Haast Welcome to the Village, haast natuurlijk al jaren. Rond een weekend wie in Driels weer het festival 2015. Nou, ze ging nog een aantal nemen. Zullen we het er even bij pakken? Ja, let maar even die simmer is haast weer voorbij. Ja. Maar wat wie dat mooi in al die festivals. Nou, het koer net op, haast mijn festivals. En mijn idee, daar hebben wij weer van, nou, in Friesland zijn we altijd heel druk dwanden met de agrarische sector. Nou, terug, dat meestal met altijd niet naar. We hebben door het wetter, wat voor de wettersport op dit moment wel heel goed is. Maar het is eigenlijk een toekomstvisie die we hier met wetter ontwikkelen. Maar zo'n trede product of industrie heeft ontstaan kunnen, toch festivals hier als een duidelijk Fries product te zetten. Want blijkbaar hebben we de prachtige locatie waarop het houden we kunnen. We hebben de infrastructuur, de mensen die het organiseren kunnen. En er zijn ideeën over hoe het grote publiek bereiken is. Want het wordt echt landelijk wordt hier skreun. Ja. En het leuke ervan is, er krijg je hier een soort publiek naar daar. Maar die festivals, die je oors net komt. Nee. Het zijn hele oren mensen. En ik denk van, als daar nou gewoon een sterke kant van Friesland van maatje kist, dat is dat vanuit bestuurlijk, maar ook vanuit marketing, daar geven we meer mee dan kun je een nieuw product creëren, wat we met z'n allen echt in de tak om te proton hebben. Oké, dus de festivals. De festivals als product. Ja. De column? De column. Nou, dan komen we op hele oors. Ja, dat mag even skikelen. Er wordt een proto praat op dit stuit. Het is wel het item van Joten Dij. En ik ga er een column schrijven, maar de titel Vacuüm. De ei van Heisa wordt vormen door een hin. Dat doet wel wat vermoedje. En zeker als dat logo op een koolwijn just, hast maar een beetje fantasie nodig om aan een hinnenslachterij te denken. Internet bevestigt dat. Op www.heisa.sk zorgen we een zwart-wit foto van een Slovaakse die in een fabriek een derde hin aan de hals aan een heek hinget. Duizenden per dag. En de website toont ook alle vormen van verpakking.
Van skaaltjes met hielen hinnen, ontbakjes met kriskras hinnenpoorten. Vacuüm. Kleer voor vervier, kleer voor consumptie. Maar soms, met al dat hinnenvlees, wacht je. Had de koolwijn een orenvracht. Vlechtelingen. 21 stiks. Nee, die hongen we net aan een heek. Die verpakten we net. Die lieten we gewoon stikken. Ja. En ik ga heel bewust voor dit item even kozen in het hele vlechtelingenproblematiek. Omdat er natuurlijk de aanronde weken... dat jonkje in de vloedlijn een hele protestation had die in het publieke domein ik verzwaar had dat we oors over het probleem denken gaan. En daarmee vergeten we eigenlijk ook weer dat de weken daarvoor, dat is een vrachtwagen aan de kant van de dikstier, dat er 21 mensen in opsluiting zijn, waar ik fjouwer ben tussen zitten, alleen dat hier geen gezicht. Dus dan is het als feit, het skokt hier heel even. Maar op het moment dat er alweer een orenfoto komt, en dan gaan we het even door media, dan is dat helemaal het beeld waar we uw zo'n ophangen en alles wat er gebeurt. Ja. En ik denk van ja, ik wil toch nog even die vrachtwijn, want dat die mij op dat staat echt een hele protte. Ja. En ik denk van ja, maar als die voorstellen dat iemand die had er door tegen die en de chauffeur is de waaroen. Er is iemand in die vrachtwijn is voor het eerst deurgaan. Er is iemand als laatste deurgaan. Dat zijn al je gedachten. Ja. Die toch met kop schieten om, en dat is echt het onderdeel van het probleem. Ja. Dus vandaar. En dat financiële aspect wat hierachter zit, dat ze net even dachten van jongens, dat met een meesken in. Ik heb iets van luchtverversing of dat soort zaken, dan maar puur naar die heel toe. Ja. Tegen dank, want we zitten erop. Bedankt voor een mooie column en heren succes met alles wat je nog door het toneel en die documentaire. Ja, dit wie Bient. Ik hoop dat je mooi weer zorgt dan, Bient Sport dus. En een hele fijne nieuw verder. Nou, ik krijg wel energie van Bient. Nou, ik net hard eimend. Morgen, in de allereerste aflevering van Bient Sport, er zitten de beide haattrainers. Henk de Jong en Dwight Lodewegers. Tagaliek, on hier tafel. Oké, nou dan kist dan mooi even op de bal. Oh.